Eerste nummer werd de harmonie aangevuld met de drumband van de harmonie onder leiding van de heer Frans Jongen. Eerste nummer is getiteld De Gardenmars van C.J.M. Kobi. Dames en heren, de harmonie en de drumband van Tilburg.
is getiteld Grootvadersklok, air en 3 variaties van Geo Doggy. En solist let op Harry Domen op tuba.
Last met ons titel Happy Music met James Last.
met bekende Amerikaanse melodieën. Die hebben de naam gekregen Eldorado, samenstelling en arrangement F. Beck.
van directeur van de Volen en de Drummen opgegeven in herinnering boven onder leiding van Klaas Jonge. Volgend nogmaals van u een afsluitend applaus voor Hannie en Drummen van Drummen. Zo, dat wordt voor de Volen. Samen, dus dit keer over alle ballen samen en dan wordt voor nog de hoofddoelen van deze open, namelijk de hoofddoelen van 2 gezamenlijke werken. Dat is de ene van de 4.
directeur, de heer Kolen. Dus even net geschreven niet, maar toch Diego Storm en ik ben van die een beetje de zaak in groep in. De zaak is een beetje gehouden, de kwartierstund op hun plaatsje. De dirigent van dit groot Philips muziekkoor had ook plaats ingenomen, zit ook mogelijk getobbeld, niet overzien. Ik vraag uw aandacht voor de complete muziekkorpsen, de vier muziekkorpsen van Gulpen, voor deze keer onder leiding van de heer Kolen, de directeur van de fanfare Sint-Franciscus uit Rijmersdorp. Ze beginnen met de marching notes van Lazarus. Weer gaan muziek maken. Op het woord gaan zien. Dit keer op muziek. Dat wordt een gezamenlijke mars en traditiegetrouw, wat heeft traditie nog 2 keer bent, dat zou het al waar moeten werden als het even geschikt. Schreef voor het gezamenlijk concert aan met het Limburgs volkslied. Het Groot Philips muziekkoor, onder leiding van de heer Kolen.
dames en heren, dat wordt het tweede gezamenlijk concert van de Weergulpse muziekkorpsen. Natuurlijk eindigt toch bij de slotwoord. Mag ik de mensen die niet mochten vragen een beetje op te schuiven, zodat ook video te hoog kunnen komen hier. Het slotwoord, dat wordt volgens meteen keer aandacht voor wethouder van welzijn, mevrouw Ank Overdijk. Ik heb er toch behoefte aan zelf even als organisatie het bestuur van Fanfare Sint-Franciscus te bedanken, wat u vanavond onze gastheer is geweest. Het wordt prima geregeld, heren. We hadden het geweldig ontvangen. Het wordt allemaal netjes voor elkaar. Daarvoor heel hartelijk dank voor het vele werk wat er gedaan had. En ik wil u als publiek heel bedanken voor het feit dat het in zo'n grote getalen is opgekomen. En wat ook belangrijk is, dat er tijdens de uitvoeringen die stilte in acht genomen heeft, die nodig is om de muzikanten fijn te laten werken. Dat van mijn kant, hartelijk dank daarvoor en keer nog het woord aan mevrouw Overdijk, wethouder van welzijn. Dames en heren, als dit vanavond geen welzijn was, nou dan weet ik het niet meer. Ik vond het geweldig zoals we met deze samenwerking met elkaar zo'n plezierig avond hebben kunnen meebeleven. Als we zo naar het hele gezelschap kijken, dan is Gulpen toch eigenlijk nog rijk, zou ik willen zeggen. En dan rijk uiteraard tussen haakjes. Ik zou u vooral willen vragen, gaat u zo door volgend jaar in Wilderee, we kijken er al naar uit. U wil ik allemaal heel hartelijk bedanken namens het gemeentebestuur, dat u daar in de zaal aanwezig hebt willen zijn en in belangstelling hebt getoond. U allemaal wat u ons geboden heeft. Allemaal hartelijk dank en straks wel thuis. Dank u wel.
Ja kommer så något pappa. Papa, iets vlugger, hè? Maar inhouden. Doe elkaar rechten. Dat is een mooie auto.
van een moeilijkwerkers, hè. Uur te laat, uur te laat. Wat? Uur te laat. Wat? Ik pornofilm als ik ervan. Nee, allee. Ja, merci.
achter mij de herder. Welkom inderdaad in het huis van Jezus. We willen de kinderen vandaag weer een stukje dichter bij Jezus brengen. We willen hun laten ervaren dat wij als christenen juist in hem, in Christus, de bron van ons leven vinden. We beginnen heel gauw met het liedje Kijk eens om je heen. Zullen nu letterlijk Bruikers, Christel Juist en Twentruikers u alle welkom heten met een klein gedichtje. Ja, jongens. Omdat we hier zijn, daar Jezus te zijn. Hij hoort ons gebed en luistert ernaar. We gaan naar de kerk, want Jezus woont daar. Hij hoort ons gebed en luistert ernaar. Wat is het zo goed bij Jezus te zijn? Hij is ons vriend en dat is zo fijn. Ja, dank u wel. En we gaan bij het laatste zitten. En we gaan nu met Caroline Brouwer en Etienne en mevrouw de Jonge komen naar hier. En zoals we gezien hebben, ook bij de voetenviering en toen we de eerste keer van de priester de absolutie hebben gekregen bij de biecht, we zien dat de schapen ook wel een keer de verkeerde kant uit kunnen lopen. Daarom willen we vandaag het feest, als we nu een feest gaan vieren, aan nadenken. Dat we nu groot zijn of klein, we maken allemaal wel eens fouten. God bent onze goede vader. Wij zijn de kinderen. Wij hebben vaak niet gedaan zoals u wil. Wij waren niet stil bij uw wil. Wij luisteren niet altijd naar vader en moeder. Wij laten niet op in de les. Ook maken wij wel eens ruzie met elkaar. Dat spijt ons. We zullen het u goed maken. Goede God, u bent altijd bij ons. U houdt van ons. Ook maken wij ons soms onnodig kwaad op onze kinderen. Wij vergeten wel eens het goede voorbeeld te geven. Dat spijt ons. Wij vragen u om vergeving. We hebben in deze viering 3 verhalen. We hebben het al verteld, de schapen en de herder. Dan beginnen we nu met het alleroudste verhaal wat we kennen uit de Bijbel. En we gaan dat langzaam met de predikanten een beetje opbouwen. Het scheppingsverhaal. Luister en kijk maar heel goed. Roger Akkermans. In het begin schiep God de hemel en de aarde. En het was leeg en donker. En alleen de geest van God zweefde over het water. God wilde nooit het licht op de aarde weer. Hij dacht, er
was het dicht. En kijk, er was licht in de nacht, de maan en de sterren. Er was licht overdag, de warme zon. Maar overal was er nog water, wat wilde ook wel eens droge voeten hebben en krijgen het water van het land. Ik was tot zich terug, hij ging om en riep uit, ik wil iets van het leven. En zie, daar waren de bloemen en de kruiden met hun heerlijke kleuren. Ook kwamen er bomen, appelbomen, kersenbomen, perenbomen, kastanje en rassen. Maar die ook die kruiden en groen best aan, rode, zwarte, blauwe en groene. Wat mag zich terug? Heel even willen we meer leven. Ik kon vliegen, schrijven en zwemmen. Hij sloot zijn ogen en nam grote en kleine vogels, een struisvogel, een kanarie, een kraai en een roodborstje. Zijn ogen bleven dicht, want hij wilde vissen maken. De grote haai en de kleine sardientje, de forel en de mooie vrouw. Nog was hij niet daar en de dag, er was de leeuw, de tijger, de koe en het schaap. Nog een stukje de stad, de muur en de stad voordat Toen trok God zich weer terug. Hij wilde nog meer leven. Zijn gedachten werden een wens. Hij wilde de mens. Toch riep hij Adam. Die hoefde niet te droegen. Was nooit arm en had het lekker warm. Maar ook Adam was zo alleen. Hij ging naar God. Maakte een wens. Heer, mag als ik kan nog een En Adam viel in slaap. God nam een ribbetje bij en maakte de vrouw en zei, Eva, je hoort ook bij. God zei tot je mee, leef met elkaar in vrede, hou God broeder, is blij en gezin. Toen sprak de Heer, luister jullie kinderen van het licht, geniet van het leven. Eén ding mogen jullie niet vergeten, want de verboden vruchten in het midden van het tuin mogen jullie niet eten. Alles is voor jullie, maar één ding is voor mij. Probeer mij te gehoorzamen, dan ben ik ook blij. Toen kwam het wilde daar, die vrucht verwilde. De is aan zo lang geweest, die ene appel zal God toch niet geven. Zij plukte dus vrucht en at ervan. Ze gaf er ook van aan haar man. En ook hij at ervan. Vroegen verdiepte zich in ogen. Kleuren van de tuin verbleekten. Ze waren tot de kleren. Het kwaad was geschied. En God riep, waarom hebben jullie van die vrucht gegeten? Zijn jullie mijn God? Mag toch eten? Weg maar. Ja, heel
overlijden. Lammetje niet meer met de leeuw en de baby niet meer met de adder. Van toen af ontstaat er hard werken, van de vroege morgen tot late avond. Dat was het tweede werk. Verloren was nu het paradijs, de oorlog en ziekte kwamen bij de mensen en de avond naar de zij. Een geluk dat God weer even zijn ogen sloot, heel even, want hij was door, ook na de dood voor de mensen even. En dat opnieuw, en dat was een weg. Hij dacht bij toen Jezus naar de aarde ging, en dat was alles wat het geluk van de mens. Jezus kwam op de aarde en zei, wens je moet het hebben om te hopen, dan moet je in mijn naam laten dopen. Van toen af aan werd de mens weer, wat ook gebeurt, bij God van het geraakt, keer op keer. Maar nu ga ik jullie nog iets heel moois vertellen. Zo meteen gaat het heel lang verder. Eerst komt dan bij ons in een stukje brood. We moeten hem ontvangen, want we zijn al groot. De christen zegt, het lichaam van Christus. En wij zeggen dan amen, want dat was toch waarvoor weer kwam. Elke zondag weer opnieuw wordt communie aan ons gegeven, want dat alleen van ons tot eeuwig leven. Je hebt gezien, hebben die achter op het rooddoek, we waren allemaal afgepakt, hele oude scheppingsverhaal waarmee God met ons mensen is gevonden. We hebben ook Er was feest bij het stadje Cana in Galilea.
was appartementen weinig, alles niets meer. De vrienden wisten niet wat ze moesten doen. Maria had het gemerkt. Ze ging naar Jezus en zei, er is geen wijn meer. Misschien dacht Maria dat haar zoon wel raad zou worden. Maar Jezus zei tegen zijn moeder, wat gaat jou dat aan? Voor mij is de tijd nog niet gekomen. Nog niet. Maria aarde maar toch ging ze naar de vrienden en zei tegen hen, niemand van de doen jullie zijn tijd. In de hand van het huis is er de 6 pond in een kruikje vol water, waarmee de vasten in de handen en voeten gevonden waren, voor de altaar. Als ik hier woon, is deze kruiken wel meer dan andere. Jezus riep nu de bediende en zei tegen hen, vul alle kruiken daar staan met water. Maak ze helemaal vol. De bediende keizer vulde de 6 kruiken met huilen slecht water. Jezus zag dat ze bij gedaan hadden. Hij zei tegen een van de bedienden, schep er nu wat uit en breng het naar de leider van het feest. Hij moet dat eerst van. De bedienden wachten en dacht aan de leider van het feest. Deze vroeg de beste bij de hartje van de lucht. We hadden die bij de vandaag thuis verhuisd op de niet waar, de wijze dag van waar de inzettingsdag was blij dat deze bij nooit had. Het water dat de wijn veranderd was het eerste teken dat Jezus deed. Zo liet hij zien dat hij de Heer was, zoon van God. En de leerlingen geloofden hem. Zo spreekt de Heer. Gaat het allemaal zitten. Vader, de hemel. Wij noemen u onze Vader en daarom durven we u ook te vragen naar ons te luisteren. Wij gaan nu onze wensen zijn voor papa en mama, dat ze gezond blijven en dat ze lang voor ons kunnen zorgen. Dat ze goed zijn voor ons, laat ons bidden. Heer onze Heer, voor onze broertjes en zusjes, dat wij in ons gezin gelukkig mogen zijn. Voor opa en oma en voor alle mensen van wie wij houden. Dat ze nog lang mogen leven. Laat ons bidden. Vandaag voor het eerst in de heilige liefde ontmoet. Dat zij mogen opgroeien in de wereld zoals u het hen geschapen heeft. En niet zoals wij het vaak maken. Laat ons bidden. Om het altaar mooi te maken, de kaarsen voor deze feestelijke maaltijd, de wijn en het water worden in mooie kannetjes gedaan. Zijn hulpbisschop Alfonsus en aan alle andere bisschoppen. Help iedereen die leerling van uw geloof wil zijn. Laat hen vrede en geluk brengen aan alle mensen.
God onze Vader, breng ons alle eenmaal bij u thuis en bij Christus uw Zoon, samen met Maria, zijn moeder, en met alle heiligen. Dan zullen zij met Jezus Christus voor altijd gelukkig zijn. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu, en tot in eeuwigheid. Mag u zegen, tot goed, en Erik Hamers. Ja. Deze zegt, mijn Vader is over jullie Vader. Hier weer bij ons in bidden, het mooiste gewijtje voor de Heer, onze Vader, dat voor altijd ons gebieden in de meel. Daarom mogen wij God noemen, onze Vader, goed en groot, die ons alles dit wil geven, ons wil helpen in de nood. Niemand is op heel de wereld zoals goed, zo eindeloos goed. Niemand helpt zo als een vader, zoals goed, dat altijd goed. Laat de Heer op hem leiden, zoals de schapen naar de herde gaan. Neemt en eet dan, en mogen er zo meer vriendschap komen in deze wereld. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods, dat wegneemt de zonde der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij dit bent, maar als u dit slechts uw woord
Let mijn dochtertje wel rusten, maar intussen ben ik bang. Naast haar slapen vele poppen, ik zie speelgoed in de hoek. Maar ik denk bij het zien van al die beelden is het echt niet zoek. Kon het bij alle kinderen op de wereld maar zo zijn, want slapen gaan met honger, weet je dat het werkt. Van alle kinderen op de wereld zou ik de vader willen zijn, zo groot bezin dat wij het doen. Al die drukte lijkt het fijn, of ze zwart of wit of wat zijn, timmermans of groen of geel, of voor hen te mogen zorgen, zoiets wordt mij nooit meer. Ik haal in mijn gedachten het klein kindje voor de geest. De vliegenvlagen zijn gezicht, dat doet me nog het meest. Daarbij heeft hij ook honger en vaak ook veel verdriet. Wij moeten ervoor zorgen dat niet iedereen dat ziet. Konden wij maar eerlijk delen, dat zou weer beter zijn. Ieder kind dat wil toch spelen, zonder honger, zonder kind. Van alle kinderen op de wereld zou ik de vader willen zijn, zo groot bezin dat wij het doen. Al die drukte lijkt het fijn, of ze zwart of wit of groen zijn, timmermans of groen of geel, of voor hen te mogen zorgen, zoiets wordt me nooit te veel. Voor alle kinderen op de wereld zou ik de vader willen zijn, zo groot bezin dat lijkt me machtig, al die drukte lijkt het fijn, of ze zwart of wit of groen zijn, timmermans of groen of geel, of voor hen te mogen zorgen, zoiets wordt me nooit te veel. Of voor hen te mogen zorgen, zoiets wordt me nooit te veel. Inderdaad, deze wens naar eenheid leeft in ons hart. Ook in ons hart leeft Jezus zelf. Twee communicantjes, Jan Bras Schultijks en Rezi Geerkens, willen nu een klein gebedje uitspreken. Ik ben even met water, want vandaag ben ik reuze blij. Ik voel dat u mijn vriend kunt zijn. Nu ben ik heel dichtbij, want ik moet u ontvangen in het heilige woord. Dank u wel voor deze fijne dag en voor de liefde die u mij geeft. Ik zal altijd wel goed willen zijn voor iedereen, zoals u was voor de man. Dan blijf ik altijd uw vriend en niemand meer alleen. Lieve Heer, laat u vandaag tegen uw ouders en alle mensen die voor mij zorgen. En denk u jullie niet aan zieke mensen en aan de mensen die honger hebben en die verdrietig zijn. Kom er kwaad aan mij, lieve Jezus. En help mij
Ja, we willen nu als eerbetoon aan de moeder van God, Maria, met de communicanten naar het Mariabeeld hier gaan en dan daar een klein boeketje bloemen wat hier de hele tijd hier op het altaar gelegen hebben. Bloemetje erin. Hier erin. En dan gaan we langs de kant staan. Hè? Straks langs de kant staan. Kom maar, bloemetje erin. Andersom. Kijk eens al hierheen, kijk eens al hierheen. Je moet dingen hebben, dat is even. Ga even rustig zitten. Even rustig zitten. Die komen bij mij, hè? Die zijn dat. Dan proberen we daar een lijn te vormen hier achter. Achter Saskia en achter dingen. Maar het allermooiste hebben wij vandaag gehad. Jezus, uw eigen zoon. We willen proberen veel van u, van Jezus en van alle mensen te houden. Daarvoor willen wij ons best doen. Help ons. Zijn de kinderen bezig geweest. Ook op school zijn de kinderen de onderwijzers voorbereid. Ook wij als parochiepriesters hebben geprobeerd ons steentje bij te dragen. Juist als die schapen hier hangen.